Oké, ik denk dat we nu live zijn op YouTube. Oh, die is vol nog in. Top. Ja, bedankt voor de zoveel likes, nou niet zoveel likes, maar views op mijn vorige livestream. Blijf zo gewoon zo verder doen mensen en vergeet een duimpje achter te laten op deze livestream voor deze avond. En ik hoop dat je leuk vindt deze stream en ik hoop dat je een keer bezoekelijk bent en een keer weg bent. Of waar je naartoe wilt, ja, weet ik veel wat je wilt. En oudejaarsavond hou ik ook live op YouTube, want dan is het nieuwjaar, oudejaarsavond en ja. Dus momenteel spelen wij op de Estancia Lapacho map. Het is een server op het moment. Als je wilt joinen, dan moet je alleen maar mods installeren die ik zo meteen ga opzetten. En dan die mods moet je installeren en dan of farming gaan natuurlijk. Ergens die natuurlijk verkopen omdat ik weer geld op heb, rond de 30.000 € momenteel. Maar ik ga even die oostmachine eens een keer wegdoen. Normaal gezien wil ik hem echt weer op live gaan, maar ik was hem over tijd en ja. Dus ik zei, ik ga maar echt live gaan, ja, dan kan je anders. Ik denk dat je even die ploegen die ja, die of die aanmaking verzetten. Het is die John Deere pakken en die laten cultiveren. Oh, die is op laag. Oké, mooi, mooi. Ik ga nu naar het volgende veld gaan, want die veld moet ook nog gezaaid worden. Ik ga liever op YouTube live dan op Twitch, want op Twitch gaan al je video's weg en al die livestreams en op YouTube natuurlijk niet. Dat is wel top. Nou, gewoon hetzelfde weer. Sojabonen. En een John Deere pakken natuurlijk. En daar komt ook een terre aan, dat zie ik net.
op. Ik geef voor mezelf een melding dat ik blij ben. Dus ja, zo'n 6 minuten later. Ik ga even een tech pakken en even die machines laten verdwijnen. Ik heb dan nog een John Deere staan, dus ja. Nee, hier ook nog, maar. Ik ga ze hier onder de shoe zetten natuurlijk, want ik heb laatst nog voor die combine. Ik heb geen stuurtje, want maakt me te veel plaats in. Deze een John Deere. Mooie combinatie van allebei. Eventjes kijken hoeveel, ja, ik heb nog niet zoveel mest enzovoort, maar hoe meer poelen, hoe meer kansen we met mest natuurlijk. Ik ga even veld 1 en 2, in veld 1 en 2 gaan ploegen. Natuurlijk onderkant om, want zo gaat het natuurlijk niet werken. Oké, mooi. Die is nog weer saai. Ik ga even weg aanpakken. Want die heb ik ook nog nodig. Natuurlijk staat nergens op dat er dat eigenlijk op PC natuurlijk die server of van platform. In totaal heb ik 2 vrachtwagens. Tussen die 2 velden hier in 6 gekocht, omdat ik het genoeg geld had om te betalen natuurlijk. Voorlopig kan ik echt niet veel doen. Alleen misschien rasseren sowieso nog een enkel voor. We zitten eens binnenkort kijken voor met een maïsafslag. Oftewel moeten we een voorlopig een potting gebruiken.
het deel via Facebook. Misschien heb ik even een Battle Royale te spelen, want het is ook de eerste keer dat ik het een keer zo doe. Ik heb iets om te verkopen. $1360 CL, nou, ik misschien wel een keer. Landbouwstilo is 2000 bakkerij. Bakkerij is niet zo ver. Bakkerij is niet eens zo ver. Dus het is niet zo ver om te realiseren. Dus. Daar heb je niet echt veel zin in om deze te doen verkopen. Zo een beetje wachten voor om een aanbieding te krijgen of ja, het al. Ik ga even die dollar gaan verkopen bij wat ik even eerder nog instellen via mijn Binance. Hey Robin, hoor je YouTube? Hey, welkom to de stream. Alles goed met jou? Als je nog vragen hebt, Robin, mag je gerust stellen, want ik weet niet. De kijkers. We hebben een tabak verkopen bij de bakkerij achter en kijken wat die schrijft de kilo. We hebben het al voor wat lang opgezend. Oké, top. Met mij gaat het super goed hoor, Robin.
Ik denk dat je een Nederlander bent, maar of dat een Belg, maar weet ik niet. En druk allemaal eens op dat blauw duimpje als je wilt, want dat voor mij dat een grote support om het dagelijks leven verder te gaan, denk ik. Om af en toe live te gaan, om al meer video's te maken. Maar video's ben ik niet echt bereid voor. Ah, oké, je bent Nederlander. Oké, top. Ja, ik heb een Belgisch accent, zoals je merkt. Maar soms spreek ik ook recht op zin Nederlands, of ja, Hollands eigenlijk, want ik heb ook contact mee met een auto terug, met Game met Gevoel. En Marky Boy 115, dat zijn die mensen. Ik ben dyslectisch. Oh. Oh, oké. Ik ken het woord wel, maar echt de betekenis niet. Nee, dus daardoor te verkopen omdat ik wat geld in mijn zakmand heb. Want ik heb geld nodig. En wat ga je nog doen tot oudejaarsavond en dan ik zit momenteel op mijn eigen server, dus als je wil joinen, dat is geen probleem. Want er zijn nog 7 plaatsen over voor mensen die willen joinen, maar eerst moet je een paar mods moeten installeren. Als je wilt weten hoe en waar ik moet installeren, ik zal eventjes de website van Farming Dedicated Server sturen naar je of daar in de chat zetten hoe dit nou werkt. Boven de Weezerbot heb ik nog niet staan op mijn YouTube, maar ga ik sowieso in fixen. Maar het is een paar koeien kopen natuurlijk, want ik heb meer koeien nodig. Ik kan koeien verkopen natuurlijk. Dan moet je gewoon naar hier gaan en dan kopen die handel. 44.000. Iets minder, 45 koeien in totaal, mooi. Maar je moet eens kijken om sowieso gras, groei nodig hebben om verder te gaan. Oké, is er nog gras die daar ligt? Ah, niet zoveel. Oké, mooi.
Even die in de schuur zetten, want die heb ik voorlopig niet meer nodig. Ik wil nog een vrachtwagen naar heb. Een John Deere pakken. Wat is? Ik heb geen PC. Oké, dat is geen probleem. Ik heb een game PC, ik heb een Xbox One, ik heb een Xbox One S en ja, op 2 januari ben ik nog thuis. Dan moet ik 3 januari weer beginnen met werken, maar ik had dinsdag 2 januari achter een 4K TV voor mijn Xbox One en dat ik dan op een grote beeld kan spelen natuurlijk en ook van Call of Duty World War 2 enzovoort. Die is dan bezig met ploegen. Hopelijk kan ik niet veel doen, hè, want dat is al lang gedaan. Ik kijk dan om wat anders doen te kopen, maar ik heb niet echt wat te doen om dat te doen. Ja, kijk, als je jaar bent en je hebt werk, nou, dan kun je direct misschien 2 à 3 maanden wachten dat je iets wat geld op je rekening hebt en dan kan je kijken om een echt een game PC te fixen bij gamegear.be of ifuture.nl of zo, weet ik veel wat allemaal, of alternate.nl. Ik ben ook maar 21 en ik heb op mijn 20 jaar of 19 jaar zitten zagen om een game PC te fixen, maar die heb ik natuurlijk niet gekregen, dus ja. Uiteindelijk was een vriend van mij die zijn PC verkocht, maar ja, natuurlijk was het maar allemaal AMD en zo, maar nu heb ik nog als AMD, vind het niet mes, maar zo, je hebt geld genoeg volgens mij. Ja, ik verdien al iets van €1500 per maand, maar ja, dat is bij iedereen zo, ja, de meeste toch. Ja, mensen verdienen massa geld, maar ik ben blij dat ik geld kan verdienen. Dus ik ga nu 2 januari een 4K TV gaan halen van Samsung. 40 inch of 55 inch, ja. Het is sowieso 100 centimeter breed van uit de rechteronderhoek naar de boven de rechterhoek. Naar schuin doen meten en dan ga ik sowieso wat je nu die kant hebt. Daar staat 2 Xbox en een TV. Ja, niet zoveel keer ga ik ook niet live op Xbox, want ik moet sowieso 1 ding fixen voor micro of zo. Want als ik nu live ga via Xbox 2 om mijn PC en dan ga ik moeten, ja, mijn beeld ga ik niet kijken opnemen natuurlijk. Gaat die live aan, maar dan waar ik mijn micro insteek, dan wil ik niet echt precies werken. En ik moet sowieso een keer een nieuwe micro nodig hebben, want ik heb geen micro meer. Ik heb geen zin om een te kopen, want ik zou eerst mijn geld investeren in een nieuwe tv natuurlijk, maar ik denk wel dat je, als je wel verder met YouTube bent, kijk, als je niet op een laptop speelt of zo, dat maakt niet uit, want als je misschien goede onderdelen hebt op je laptop, kan je sowieso views maken, maar als je het niet hebt, ja, dan moet je even wachten. Oftewel moet je wachten voor je nieuwjaar. En zeggen van, ik wil graag een game PC, maar een redelijk goedkope. Van niet van Medion of zo, maar gewoon van Acer Predator. Voor €900 heb je dat. Ik wil Acer laptop halen, de nieuwe. Maar dat is wel heel duur, de Razer.
Ik heb gewoon een Sony Vaio, maar daar heb ik echt totaal niks mee. Ik wil graag een MSI notebook, maar voor een gaming laptop, maar ik wil eerst mijn geld investeren in echt een, ja, een grote tv, een 4K tv, een Ultra HD. Maar ja, op die laptop stond ook al goede onderdeel, maar i3 is niet goed. Nvidia GeForce 430 serie, dat was ook niet echt goed. En maar ja, ik kon wel Minecraft spelen, Euro kon ik spelen, Farming kon ik spelen. Als ik mijn stage doen in de runddienst of zo, als, via school. En toen mijn laptop mee, kon ik echt Farming spelen. Toen zat ik bij mijn oma, maar ja, die is intussen overleden. En nu zit ik ergens anders om te werken. Ja. En nu heb ik er vast een contract voor 6 maanden. En dan weer 9 maanden. Dan werd ik nog weer 2 jaar gewerkt. Toen of dan. En dan ben ik al een jaar gewerkt. 2 jaar dan. Maar ik denk wel dat ik wel in de toekomst steeds €2000. Ja, dat is veel geld, die laser. Maar je hebt MSI notebooks, gaming laptop van Nvidia GeForce 1060 en dan die Intel i7 of zo, of i5 voor maar €1500. Deze schermen. Deze aan het op Google op mijn gsm, maar mijn iPhone natuurlijk. Deze scherm, wel zot hè, deze scherm. Ja. Maar achter die tv ga ik sparen voor een auto, want ik wil eerst in maart mijn rijbewijs halen. En praktisch. Wat een racer. Nou, ik ben ook nog van deze ook. Gaming. Laptop. Maar op de afbeelding zie ik alleen maar deze laptop voor maar één scherm of zo. Maar je hebt misschien een game PC met deze scherm. Maar ik zie niet direct een race laptop met deze scherm. Op Google afbeelding zie je dat ook niet, want die zien momenteel wel uit, maar voorlopig ben ik geen fan van deze, want het is te duur. En ook, je hebt ook een Razer smartphone, die komt ook binnenkort uit, maar dat kost ook veel geld. Maar nu ben ik een iPhone 6 Plus, die heb ik meer dan €800 betaald. Heel te veel over, maar ik zou geen iPhone X kopen. Het kan zijn dat ze misschien een nieuwe iPhone X Plus maken of zo. Ah, dat weet je niet. Ik heb 2 schermen, geen PC, tv heb ik, 2 consoles, Xbox, geen PlayStation, maar PlayStation is voor players en Xbox is voor slimme mensen. Want Microsoft is de beste. Als ik de PlayStation 4 wil, dan ga ik voor de Gran Turismo Edition. Een soort grijze console van PlayStation. Eventjes ook deze zaaier ga je vullen met zaad en meststof. En op Oudjaarsavond ga ik ook een giveaway weggeven. Op 31 december, want ik ga 2 à 3 maal de special transport DLC weggeven op YouTube. Als je natuurlijk dat hebt.
voorlopig niet met farming, want farming, die DLC van Platinum is een beetje duur, denk ik. Dus ja. Even die titel laten kruisen. Dan is zo. Ik snap niet die voorkant niet. Ik snap die voorkant niet. Kijk hoe die. Huh? Maar zul je echt wel gaan voor Razer, want Razer is wel heel duur. Want ik ben van dit jaar naar Gamescom geweest. Via mensen die een game-PC-winkel had. Maar nu hebben ze een internetwinkel. Dat is van netwerk en voor smartphone enzovoort. En ja, ik heb daar zien staan, die Razer. En ook voor Predator van Acer en zo. Maar ik zou niet direct een Razer willen kopen. Ik moet hem uit het buitenland halen, dan moeten die verzendingen nog €300 nog overheen. Oh, ja, dat is veel geld, hè. Ja, ik denk dat je nu minderjarig bent om zo. Dan kun je op je 15 of op je 10 of 11, 12, 13 jaar een game laptop hebben, maar je moet wel een soort van verstand hebben, want het is niet zo makkelijk hoor. Mensen, ik vergeet geen bloot duimpje achter te laten op deze livestream, want dat zou ik mij appreciëren om jullie geven naar mij, want op oudjaar gaan die DLC's weg voor Earthwork. Dus de special transport, als je Earthwork hebt, dat zou echt gehouden zijn. Want dus, ja, ik ben nu al lid van YouTube rond een jaar of 2 jaar geleden ben ik uitgekomen van YouTube en ik begon met streamen en zo. En views maken. Ja, nu maak ik niet veel YouTube video's omdat ik er echt geen zin heb. Ik ben mijn 15, mijn ouders koop dat en wat dan? Ik ben 15. Mijn ouders koop en dat. Ja, ouders gaat dat kopen. Maar ja, dan moet je, hoe ga je het dan doen als je dat wil terugbetalen? Ja. Of terwijl moet je echt zweren omdat je dat wilt. Dan snap ik wel. Maar €2000 is wel heel veel geld. Want ik heb nu mijn eindejaarspremie gehad. Ik zie nou dat je een beste inventory hebt. Ja, ja. Nee, maakt dan niet veel uit over hoe dat je dat wilt. Ik ga even die CB doorkomen, want ik heb wel een frontlader. Voor mijn John Deere. Wow. Bij ingetrokken. En hoe doe je dat? Kijk, die berichten die stuurt naar mij. Dat komt niet op YouTube, want het is mijn chat. En ja. Je moet dat als ik 20 ben betalen. Ja, dat is normaal. Dat is heel normaal dat je moet te betalen. Want dat is veel geld voor deze €2000. Want
ik moet echt niks meer terugbetalen, want ik heb, ik heb nog niet gevraagd aan mijn ouders om iets te willen betalen, maar met iPhone 8 heb ik, iPhone 6 heb ik gekocht met mijn eigen geld. In principe heb ik ook mijn eigen geld betaald. Ik heb ook 2 Xbox One voor mijn eigen geld betaald. Ja, verder heb ik nog niet gedaan. Denk ik. Dus maar als je echt wel een game laptop, ja, dan moet je dat doen, ja. Want gamen is een hobby en ik ben zelfs verslaafd aan, want ik ben al van 12 uur vandaag al 12 uur 30, misschien niet, het was iets van, nee, ik denk dat het iets later was, van 7 uur dat ik aan mijn pc zat. Maar anderdags, want ik ben nu een beetje verlof en ik zat bijna dagelijks op mijn game pc te gamen, farmen spelen, YouTube kijken, echt niks te doen, dan ben ik gewoon als gisteren YouTube farmen spelen en daar heb ik gewoon verslaafd aan. Ik heb een vraag, ja vertel maar. Ik wil rustig een antwoord op je vraag. Gewoon niet heel hoog verkocht, want ik heb die toch nog niet meer zoveel nodig. Oké, zou ik jou mogen hebben als mod in de chat? Nou, ik heb wel al een paar mensen die moderator zijn, maar ik ken je nog niet zo goed, Robin. Misschien als je meer komt op de stream, kan ik je wel rust moderator geven, maar voorlopig kan je momenteel niet veel doen, want ik ben ook maar amper online natuurlijk. Ja, ik ga ook naar fitness en ik ga werken van 8 uur per dag. En niet altijd hard live. En die andere moderators zijn wel af en toe aan online, maar verder niet. Maar ik zal er niet over nadenken. Morgen ga ik het sowieso weten, want misschien ga ik morgen ook weer live gaan. Oftewel straks nog, want ik ga misschien Battleground spelen. Nee, Battleground heb ik niet, maar Fortnite ga ik spelen misschien, of Earthquake. Dus ik zou het wel hier doen, maar ik ken je nog niet zo goed, want komt opeens goeiedag zeggen, ik praat met jou en dan vraag je zo'n antwoord. Ik zou wel geven, maar ik kan het wel heel doen, maar ik ken je nog niet zo goed. En ja. Je moet die berichtjes niet verweten hoor, want ik snap je wel wat. Kijk, ik ben niet Belg, maar ik moet niet denken dat ik echt wel een strenge persoon ben, want ik kan dat niet. Ik moet lief doen tegen mensen. Ik wil niet bij, ik wil niet een slecht persoon zijn, want kijk, wat je vraagt mij, dat doet niks me aan, maar kijk, ik moet wel snappen, ik ken je niet meer pas.
En hoe meer dat komt, hoe meer kans je hebt dat je modder bent. Ik ken veel mensen op Facebook die modder zijn, maar die komen niet altijd ja, online eigenlijk. Enzovoort, ja. En ik kijk dan nog voor vallen dat ik moet nog kunstmest geven. 1, 2 en 3 en 6. Nee, die zien al aan. Oké, 1 en 2 dan. Maar als je echt meer wil komen, ga ik sowieso geven. Maar voorlopig kan ik dat nog niet echt geven, want kan je niet meer pas. Ik ga met John delen, want die is klaar. Ik kan je wel toevoegen op Facebook. Schoenman. Oké, goed lopen. Want ik denk dat ik weet hoe je is. Ik heb waarschijnlijk een vriendschapverzoek gestuurd naar je naam, maar ik weet niet als die juist is, want er staan zoveel mensen met dezelfde naam en dan zeg je van, hey, klopt die, is dat wel die gast? Dan krijg je die andere Facebook. Oké. Op de beschrijving ga je zien wie ik ben. Op de beschrijving kan je zien hoe ik heet natuurlijk. Dus zo allemaal niet John Deere deze hier. Als je gewoon C op C drukt, dan gaat hij vooral van camera, dat weet ik niet. Even kijken wat die andere John Deere doet, maar die zaaimachine is nog weer. Even kijken als er nog wat moet gezaaid worden. Geploegd. En deze moet gezaaid worden, zie ik. Ik ga het met die tarwe doen, want ik heb stootballen nodig. Te doen verlopen, dan hoe meer ik heb, hoe meer geld ik verdien.
Ja, heb ik gezien, heb ik gezien. Het is inderdaad deze. Dus ik heb deze, ik heb een videoverzoek gestuurd naar die profiel dat je hebt. Uit de brandweer. Ik ga daar een body pakken. Want die heb ik heel weinig van. Per uur en 1 per uur. Oké, je hebt hem geaccepteerd. Een tempoer van ons. Tempoer. We willen wel een tempoer. Want hij heb Google Maps, want... is goed man. Op mijn profiel ga je zien met wie ik allemaal bevriend ben, want er zijn heel veel... Er zijn veel bekende YouTubers dat ik staan op Facebook, zoals Fishinator, Toei Hoestra van Mina Knol. Temboer. Wat is een temboer? Ah, Groningen, oh je bent. Oh je woont Temboer. Groningen, oh nice. Ze woont dit bij Thomas, weer in Utrecht. Dat is wel nice. Dan de tijd omdat ze... de tijd bij Messenger, want... shit. Zo van, yo, en dan, zie je het, oké, nice. Ja. Weet je wat, ik ga wel modereren, want ik heb heel weinig mensen die eigenlijk wanneer dan de moderator is van mij. En hier heb je moderator, als je wil iets typen, dan zal je zien dat je moderator bent. Kijk, voor mij mag het niet veel uit wie je moderator is, maar ik kan je nu nog pas en dan ja. Hebben we tijd op YouTube app. Alles kids. Nee, de subscribers, echt top. Binnen 60 subscribers in totaal, dan naar de 100. Oké, nice, dat is goed dat je dat weet, maar dan al die privé dingen moet je echt niet zeggen op YouTube, maar op Messenger maakt niet veel uit, want dat is toch op 2 personen die het babbelt.
enzovoort. Maar het is wel nice dat je hem kent. En dan nog 1. Als je nu iets typt op in de chat, dan zie je als Sander je modder bent. Dus nee, ik ga het anders aan de andere kant doen. Dat is de weg. Iets verdachtig. En die zal verplagen. Nee. Die zal wel. Nee, dat doe ik een keer niet op YouTube, dat is wel. Nee, inderdaad, sorry, ik vind dat niet leuk vinden, maar ik denk niet dat hij dat gaat zien, want chat is chat en als je nu een comment zegt op een video, dan zal hij al zien, maar in de chat niet echt. Maar kan wij zien dat hij zegt van hey, Olivier is online. En ja, dan zal hij zo kijken naar die chat en dan ziet hij staan van hey, die kerel die weet mee wonen. Shit. Zo van, soort man, doe je dat echt? Ik ken je niet en enzovoort. Maar als je iets anders te doen hebt, Robin, dat maakt niet uit, want er zijn veel mensen die andere dingen te doen hebben. En soms zijn ze van, hey, soort saaie stream. Dat kan ze zeggen van over mij. Ja, natuurlijk wil ik het niet graag, maar ja, het is je eigen verantwoordelijkheid natuurlijk. Want misschien heb je iets anders te doen en dat je niet heel de avond zo van, ja, je weet toch niet veel tijd. Snap ik. Ik heb nog andere dingen te doen. 100% respect. Maar als je echt heel na kan blijven, zou echt tof zijn, want hoe meer views, hoe meer subscribers enzovoort. Misschien zo een keer. Ik ben ooit van plan om een keer van 's morgens stream tot 's avonds laat. Echt, dat ik de hele dag door stream, door farming speel door elkaar. Dan kijk hoeveel views dat ik heb in een ene dag tijd. Dat is wel nice en daar ga ik wel natuurlijk niet doen, want het is nu al avond. Even die John Deere aan de kant te zetten, want die heb ik niet meer nodig. En als je het in een betonnen paal hebt, ja. Die slaagt. Oké, die kan ik pikken. Met de andere kant. Even je woont in Bedum. Ja, dat is een deelgemeente denk ik en in Groningen denk ik. Je moet wel zo naar anders. Ah ja, je moet naar je baan, anders wordt mijn ouders boos. Ja, dat kan ik wel begrijpen. Ja. Maar moet je naar school Robin? Morgen of op vakantie ook?
Want ik heb 1 week verlof gekregen van mijn bedrijf. Craft. Bestaat dat ook voor YouTube ook niet? Nou, zie je wel, hè. Nee, ik ben nog 1 week vrij en ik moet morgen naar stage. Ah ja, oké, je bent nog. Oh, dat is het laatste weer dat je dan vrij hebt en dan moet je dinsdag of woensdag dan op stage. Oké, cool. Hey, Flip Curl. First Curl, oké. Alles goed met jou, Philippe? Ik ga deze een keer stoppen, want achter deze stoppen, want anders gaat hij te snel zaaien en die is nog bezig met ploegen. Als je met jou, Philippe, want je bent een nieuwe persoon, nieuwe kijker. Ja, goeiedag moet zeggen. Bedankt Philippe voor de subscribe op mijn kanaal. Ik heb de 60 subscribers behaald. Echt, dat vind ik al heel tof. Dat is een goede support voor mijn kanaal. Want ja, ik doe eigenlijk veel op mijn kanaal, maar apprecieer me goed, goede support. En ja, ik hoop dat je graag terug ziet op mijn stream natuurlijk. En ja. Ja, ik heb ook een platinum die bevalt. Oké, mooi. Kijk, dat is een server, Philippe. En ja, als je wil joinen, kom erop. Want als je naar boven scrolt, zie je staan een linkje voor mij. Web interface. Als je op die link klikt, dan kan je alle mods installeren van mijn server. De servernaam, server wachtwoord. Kan je zien. En als je wilt spelen op mijn server, die is momenteel 24 of 24 uur open en op 7 dagen. Maar soms gaat hij afleggen omdat ik misschien mods ga inbrengen. Dat je misschien hebt of niet hebt, dan is sowieso van de site. Niet van andere sites, want dat is te moeilijk. Weet je, ja, ik vind het heel leuk, want ik zit er momenteel erop. En ja. Maar het is een beetje ingewikkeld, want er is zoveel vuil op elkaar. Ik moet nu wel circa 6 nog even.
Oké. Als je moet gaan slapen, Robin, een fijne nacht en tot de volgende keer. Is goed, man. Moet sowieso eens, ja, gewoon maar, ja, dat is ook waar. Veel rijden in dat game. Je hebt wel mobs, zoals Sandy Bay of Cowboy Farm. Dat is ook veel rijden, maar daar is veel verschil in map natuurlijk. Ik heb farming voor Xbox en voor PC, maar ik heb nu alle achievements behaald voor Xbox, behalve een PC. Want ik moet nog alleen maar koeien en varkens hebben, achievements en dan als je niet meer spelen, farming denk ik, of dat misschien wel. Of dat meer auto doen, want ik heb ook niet alle achievements, want ik heb misschien 30 achievements van de chest behaald. Maar ik heb wel alle achievements voor auto en ook voor farming, dus... Maar ik hoop dat dit jaar veel nieuwe mods gaan komen, of mods en ja, ik gebruik deze. Vooral mods gebruik ik. Maar ik hoop dat volgend jaar 2018 een topjaar houden voor farming voor terug, want ik verlang voor de nieuwe Renault, voor de nieuwe man, de E6. Ook deze 8x4 van Renault van man en zo. Zou wel tof zijn. Oftewel een Volvo tuning pack. Zou wel tof zijn ook. Of ja, een DLC waar dat je eigen skin kan maken. Of bijvoorbeeld een ik heb ook een Xbox en PC. Oh nice. Maar is dat Xbox One dat je hebt of deel met Chester? Ja, het staan is ook wat duur. Ja. Het staan er allemaal 4. Het beurt echt niet veel op multiplayer. Want ik rijd liever met een 6x4, 6x2. Dat is mijn favoriete chassis van in de game. Ja, ik heb ook de Xbox One. Ik heb ook de Xbox One S. En 2 januari ga ik achter een 4K TV. Dus echt wel, ja, ik heb nu wel een tv van de 30 inch denk ik, of meer. Maar niet echt te veel over. Ik noem op Xbox Red Devil Gamer 23 op Xbox One. Dus ja, Rode Devil Gamer 23. Red Devil is zo Devil van de Devils, want ik ben een farm. Ja, ik ook. Allebei op farming. Voor PC en voor Xbox. Ook alle DLC's ook. Weet je dat niet snap? Is farming is gelden op Xbox, PC, Mac, Nintendo Switch, Nintendo, smartphone en CC software, maar alleen voor PC. Oké. Snap ik, want het is al ingewikkeld, want voor Xbox en voor PlayStation
dat kan niet, dat bestaat niet, dat kan nooit zijn. Dat gaat nooit worden. En ik zie zo soms op video's van mensen, dat ken, van Thomas of van andere mensen, die zeggen van, hey, kan je Eutok spelen op je mobiel? Misschien. Maar je beter eens kijken op Google, waar en wat voor platform dat ze spelen. Want sommige mensen zijn zo'n beetje echt dom in een vraag stellen. Want ik kan me af van, hey, kan je het spel of kan je het spel niet? Ik zou zeggen, kijk eerst een keer naar de game, op welk platform dat speelt. En dan vragen, oké. Speel op PC. Maar hoeveel kost het? 20 euro, maar PC is toch makkelijker, want mods zijn makkelijk te doen op websites. Ja, dat ook. Ja. PC is sowieso makkelijk, ja. Dat is normaal. Ja, je hebt meer websites om mods te installeren, zoals je zegt, maar voor Xbox, PlayStation niet. Als je enkel bij de hub of farming kan je wel. Maar ik vind dat ze in farming 15 ook moesten die mods in gedaan hebben. Maar ja, het is al een beetje te laat, hè, want we zijn nu al 2 jaar later, dus bijna 3 jaar later. Ja, nu kan je dat niet meer veranderen, hè. Ik ben nu al 2 uurtje live, zie ik. 1 uurtje en 8 minuten. Ik ga tot 10 uur live en dan ga ik waarschijnlijk overswitchen naar Eutok. Wanneer de volgende livestream? Dat weet ik nog niet, Filip. Ik weet het niet. Ik denk sowieso op oudjaarsavond, want daar ben ik alleen thuis. Mijn ouders, mijn zus, maar mijn zus gaat natuurlijk weg. Naar 5 natuurlijk. En ik ga waarschijnlijk live op YouTube, op oudjaarsavond. Want daar ga ik misschien voor 15 euro die special transport weggeven. Voor Eutok. En ja. Ja, volgend jaar ga ik ook wel meer en meer livestreams doen, want kijk, ik ken Sios, Kim, dat is de ex-vriendin van Sam, Minecraft, ja, Mitsnaam, wel, dat meisje is Kim en ze doet fitness en ze streamt ook, maar wel heel abnormaal hoeveel geld ze verdient van andere mensen. Iemand, in 1 jaar tijd misschien 2000 of misschien meer dan 2000 euro gedoneerd voor geld. Echt schandalen. Ik kan vanavond niet meedoen. Nou, dat is geen probleem. Maar ik weet ook niet als ik ga live van. Misschien ga ik offline in een farming spelen. Of dan ga ik nog naar een Vlaamse soap kijken. En, of dan naar een film. Op Popcorn Time. Want ik ben echt fan van oorlogfilms. Want ik heb dinsdagavond naar Duimpje gekeken. Naar die oorlogfilm. Van, met High Styles van One Direction. En ja, ik vind hem een betere film dan de Operation Dunkirk. Maar ik ga deze niet echt wat vertalen, want ja, een beetje te snel. 10 per uur misschien. Ik zou ook wel echt waarderen dat je een bloot duimpje geeft aan mij op deze stream, want ik zag net dat Robin hem wegklikt ofzo. Of daar staat hij erop, want ik weet niet, is het misschien een glitch ofzo, ik weet het niet. Maar ik heb hem op mijn gsm. Ik zou me echt waarderen dat je dat doet voor mij, want
Nee, gewoon dat blauw duimpje weggeklikt, die Robin. Dat vind ik niet leuk. Ah, oké. Deze doe je andere keer gesmeld livestream op deze map. Ik kan morgen. Maar kijk, ik ga je zeggen, ik zit wel 1 uur tot 2 uur in mijn bed. En dan sta ik op om 11 uur, 12 uur, 1 uur 's middags. En ja, ik kan niet echt waarderen wanneer ik precies live ga. Want voor mij is het altijd best dat ik 's avonds live ga. Maar ja, volgende week ga ik niet meer, 's middags. Want dan ga ik wel 's avonds live op YouTube of dan Twitch. Maar ik ga het proberen om een keer vrijdag. Hey, man, bedankt Filip. Misschien vrijdag of zaterdag live te gaan 's middags, want dat is dan de laatste dagen. Maar als je echt wil dat ik live ga tijdens deze middag, dat zou ik wel doen hoor. Dat is geen enkel probleem. Voorlopig is alles gedaan denk ik van 14. Wat heeft 14 was dat of 14? Niks. Moet nog een site worden zie ik. Vier. Hoeveel kost die? 135.000 euro. Hoeveel kost nummertje 5? 104.000 euro. Ik heb die mod Salmil geïnstalleerd. Maar waar moet je dan die paletten met die hout weg doen? Dan zie je dat die het is geïnstalleerd. Mast. Hier zitten varkens. Oké. Zo moet je kijken hoe dat krijg je allemaal meldingen wanneer je live bent. Oké, is goed man. Er zijn zoveel mensen die dat niet doen, maar het is wel tof om een keer zo'n bezoekje te brengen naar die persoon. Maar niet uit dat je weg bent, want als je ook een blauw duimpje achterlaat, dan vind ik wel heel tof. Dat zou ik me waarderen om dat te doen. Maar er zijn wel weinig mensen die dat doen. Dus op dat icoontje druk van hey, ik wil een melding van die persoon. Dat doe ik en dan kan je zien wanneer ik live ben. Misschien ga ik krijgen voor die John Deere die aan Ploughing is. Een nieuwe ploeg gaan kopen, want die is misschien te klein. Hij is goed man, Filip. Ik vind bedankt voor het kijken, bedankt voor het komen denk ik. Tot de volgende keer. En ja, nog een fijne avond en slaap al dan. En tot bij de volgende livestream. En bedankt voor het duimpje, en bedankt voor de subscribe. En ja, een fijne nacht.
Het is een nieuwe ploeg gekocht. Al wat sneller gaan natuurlijk. En die andere tractor weer meteen zaaien. Hoeveel kost veld? Veld 8. 242.000 euro VV gehaald. Waar kan het nog verkopen? Die tower kunnen verkopen. Transportief. Koolzaad. Nee, sojabonen. Sojabonen. Transportief. Ik denk dat ik die vrachtwagen ga verkopen om uit te doen kopen. Moet je ding verkopen. Na 8 minuutjes en dan stop ik met de stream. Want dan ben ik al een uur en een half live gegaan en dan is het wel een stuk lang voor mij. Maar soms ben ik ongeveer 6 uur live op YouTube, maar deze keer ben ik maar een uur en een half klaar. Ja, livestream en dan stop ik. Hier 164.000 euro is wel wat meer. Nee, zo, misschien die vliegt weer. Nog 100, mooi. Nog 100.000 euro over de laptop. Nou, ik ga met die maar gaan. Het is echt wel ontwijken om die auto te doen omtreden, echt waar. Waarschijnlijk even wat ik kan fixen met deze maar misschien nieuw kleurtjesmachine. Lichtjes van boven. Maar normaal doen. Misschien zwart. Nootje. Weer bezig. En altijd een vrachtwagen.
Binnen een grote trailer dat heel veel in kan in plaats van zo'n een auto, een veldauto die maar dik dus niet in kan. En de achterkant is dan juist 24.000 liter extra erbij en dat is natuurlijk wel veel beter dan een 23.000 liter. Gewoon als je aan het zetten. Voor het gras. Mensen, bedankt voor het kijken naar deze livestream. Ik hoop dat je genoten hebt van deze livestream. En vergeet niet op duimpje achterlaten op dit systeem. En ja, tot de volgende keer op ODI Sound naar Root Live. En dan zeg ik Laat en tot de volgende keer.